Wat voor wespen ben je nou? Franse veldwesp. Dus, maar dat was helemaal niet zo gek idee dat ik dacht dat het in die koker zat. Ja. Is het een aparte soort wespen dan, of niet? Ik ben er nou sinds 3-4 jaar komen ze nou in Nederland voor. Dan kun je zien dat de natuur toch een beetje verandert. Ja, dat meen je niet, hè? De temperatuur en zo, die... Het is altijd een kleine kop, die Schotse bemmenkuizen. Dus dit is niet, geen echt nust? Nee. Maar een hele kleine raakjes heb ze maar. Nou dan, we kunnen zoeken dat we zijn jodem is, nog een nust. Die heb ik niet ervan. Nee. Zo. Hoeveel soorten wespen ben je er eigenlijk wel niet in Nederland? Je hebt de gewone halse wespen, dat noemen we ook wel grondwespen. Dat ben de kleinste soort in Nederland. Dan komen wij op de gewone wesp. Die heeft weer massaal hier op de tingong. Ja, en dan heb je de Duitse wesp. Dat is ook een gewone wesp hoor. En dan komen we bij de horenaars. Dat ben die groten, of niet? Dat ben die hele groen. Ja, die heb ik ook wel zo nu en dan een keer gezien. Ja. Maar die bent toch niet zo massaal hier in Nederland, of hè? Oh, dat komt toch wel weer een paar keer hoor. Ja? Ja. Ja. Dat komt toch weer een paar keer. En dan hebben we de Franse veldwesp sinds 3 jaar. Dus er zijn nieuwe bewoners in Nederland hier. Ja. En die bestrijden ze met vloeistof. Niet dat je dit voor commerciële doeleinden gebruikt. Maar... Nou, ik heb een eigen website. Ja. En ik vind het wel interessant, zoeken informatie een beetje over wespen hier in Nederland heen zo. Maar je hebt hier wel een toelating, zou ik hoor, hè? Oké. Okay. Nou, gaan we nou even naar boven, want we moeten hem ook aan de bovenkant van de reling moeten we ook even maar doen. Dit is maar niet een lichtmiddel die dat erin zit, maar... Maar werk voldoende. Ja, maar werk voldoende. En daar komt ze ook niet weer? Nou... Deze is een open lucht, hè? Ja. Maar in principe is dit met een dag weg? Ja, dan ben je bij de koningin. Kijk, Jan die had er ontzettend last van. Die waren op tiegelijke stukken elke keer. Ja, Jan. Ik denk dat Jan ook heel veel rode wijn drinkt. En, ja, die Franse west die is ook heel gek. En Berenburg, dat is ook gek op. Oh ja, maar daar komen we in Friesland terug. Maandag gaat het duur, 10 uur, hè? Een Franse veldwesp heeft meerdere nestjes. Ja? Die, en hoe groot ben die nest? Die zit zo'n beetje tussen de 15 en 20 wespjes in. Oh, dat is weinig, of niet? Weinig. Daarom zie je ze ook niet meer. Ze zijn ook niet zo heel agressief, hè? Niet meer, ja, ze doen wel net zo prik, maar ze gewoon. Oh, dat wordt net in midden. Ja. Dat doet ze niet gauw. Maar ze hebben die naald hebben ze gewoon en ze kunnen. Maar ze zijn niet zo agressief. Ze
schopt ook niet te veel op zoetigheid aan. Nee, maar ze zwerft hier alleen eigenlijk maar over de galerijen en verder heb ik ze dan te zien. Nee. Dat komt omdat de staal is vrij warm. Ja. En daar komt dat door. Aha. Ja. Dat is al tafel een beetje van warm, hè. Ja, dat ben je ook bij dat, niet? De naam zeggen wel, Frans, hè, Frans. Ja. Nou, maar ik heb dit gedaan, het lijkt met de Franse slag, maar... Maar het is afdoende. Dat is afdoende. Ik heb nog vergeten uw namen ervan. Oh ja, maar dat heb ik niet bij hem, joh. Nee? Oké, okay, nou, in ieder geval... Nee, maar ik ben van ongedierte bestrijding gewonnen, hè. Oké. Okay. Nou, dat... onze dank is zeer groot. Krijg een kaartje van mij.